Ik durf vast niet meer naar mijn vrouw. 2 ribben zitten in de knoop. 1 been staat scheef wanneer ik loop. Dan heb ik 2 deuken in mijn test. En paard en groen ziet heel de rest. Ik kan maar amper blijven staan. En waarom? Omdat ik aan de voetbalmatch heb meegedaan. Ja, als ik je moet vertellen hoe ik, Hannes van Peuteren, een eerzaam burger uit Lutjebroek, daartoe gekomen ben, dat is een hele geschiedenis. Ik had al zoveel gelezen over dat voetballen en over de wedstrijden Holland-België, Holland-Engeland, Holland-Buiksloot en weet ik veel wat al, dat ik er half gek van werd. Ik begon thuis ook al te voetballen. Ik schopte de ijzer een pot in de hoogte, zodat die bovenop mijn vrouw de test terecht kwam, maar die voelt niks voor sport en die begon te razen en te schelden. Daarna heb ik het zoontje van mijn buurman in de sloot getrapt en toen zei mijn vrouw dat ze de veearts zou vragen of ik direct naar Medemblik moest of dat het nog een beetje kon wachten. Ik denk, jongen, weet je wat, dan smeer ik hem en ik op de trein naar de wedstrijd België-Holland. In de trein begon het al. Je hoorde over niks anders dan voetbal. En dan allemaal van die Latijnse woorden de deur. Je hoorde over niks anders dan corners en free-kicksies. En dan hadden ze het al over een kool. Of het nou een wit of een rode kool was, dat weet ik niet. Maar ik hoorde zeggen, als schubbel in de kool staat, dan komt er geen één in. Nou, ik had nog nooit gehoord dat ze ook konden voetballen met een kool. Maar ik denk, dat zou je wel zien. Afijn, eindelijk kom ik op het terrein. Ik betaal mijn entree. Ik geef een briefje van 10 gulden. Ik kreeg geen cent weer omdat ze me vannacht een half maar opdouwden. En daar sta ik ineens midden op het terrein. En toen komt er zo'n vent naar me toe, met zo'n kuitbroek aan. En die zegt, gelukkig dat je er bent, je moet invallen. Ik zeg, vent, val jij in? Ja, zegt hij, ik ben bok. Ik zeg, ja, dat zie ik wel dat jij een bok bent. En meteen dringen ze mij in zo'n houten lotie. En voordat ik goed op mijn positieve kwam, hadden ze mij ook zo'n kuitbroekie en ook zo'n oranje hempje aangetrokken. En toen zei die bok, die zegt, waar wil je nou liever, binnen of buiten? Ik zeg, nou, ik ben het liefst binnen. Ja, zei hij, dat is maar goed ook, want je bek is nogal lelijk. Ik zeg, vent, kijk jij naar je eigen bek? En net wil ik hem een opstapper geven, wordt er gefloten en dringen ze mij naar buiten in mijn oranje pakje. Hoera, schreeuwden ze van de tribune, zei Esther. Ik denk, hoe kom ik hier in godsnaam weer vandaan? En toen begonnen ze allemaal tegen zo'n bal aan te trappen. En dan krijg ik met die bal voor mijn buik, dat ik dacht dat mijn darmen mijn keel uitkwamen. Nee, maar dan moet je eens eventjes aan de andere kant horen. Nou, toen ik die bal tegen mijn buik aan had gekregen, neem ik die bal in mijn handen en dan zal ik met die vent die me dat leverde zijn kop in elkaar timmeren. En dan begonnen ze van alle kanten te brullen en te schreeuwen, Hans op of Hans op. Ik zeg, wat Hans op? Zo'n oranje hempje heeft me dat geleverd. Nee, zei er een, je handen eraf. Ik zeg, jouw handen eraf en je benen voor mijn part ook. Nee, zei er zo'n andere meneer, dat is no play hier. Ik zeg, daar weet ik niks van of hier een play is. Maar als ze me het weer lappen, dan zou je wat anders beleven, hoor. Nou, toen begonnen ze weer tegen die bal aan te trappen en toen begon ik er recht lol in te krijgen, hè. Ze proberen allemaal om die bal in zo'n vogelnet te krijgen. Ik denk, Hannes, hou je taai. Ik krijg de bal te pakken, ik schop hem een end naar voren. Komt er van de andere kant zo'n Belg en die wil hem terugtrappen. Ik zeg, blijf je eraf, door je Belgische visjesvleter. En tegelijk geef ik hem een trap voor zijn schenen, dat hij achterover slaat en een kwartier voor Pampers liggen bleef. Daar begon de hele boel te fluiten en te schreeuwen, penalty, penalty. Ik zeg, jawel, Pinetti. Dan moet hij me niet van die lelijke dingen doen, dan heeft hij ook geen pien. Daar komt me die bal weer bij me in de buurt en daar sta ik ineens midden tussen die Belgen en die proberen de bal tussen mijn poten weg te krijgen. Toen werd ik woedend, ik geef er een trap voor zijn buik, een ander duw ik mijn vuist in zijn oog, een derde sla ik zijn tanden naar binnen dat hij bijna in zijn eigen gebit stikte. Ik sta links en rechts te schramhaaien en wat er toen verder met me gebeurde is, dat weet ik niet. Maar toen ik weer bij mijn positieve kwam, toen lag ik in het ziekenhuis en dan vertelden ze me dat er 2 ribben van me zoek waren. Ik zeg, oh, die hebben die Belgen zeker gemopt of stuk geslagen. En dan mankeerde er nog een heleboel aan me. Bij mijn linkerbeen daar stond de hiel naar voren en de tenen naar achteren. En de dokter die zei, ik kon ook niet meer kijken uit mijn blinde darm. En dat hij had geïnformeerd en dat ze me hadden verteld dat alles een vergissing was geweest. Want ze hadden mij voor een bekende voetballer aangezien. Ik zeg, nou, dat heb ik al half gedacht. Maar vroeg ik, wie heeft nou de wedstrijd gewonnen? Nou, zei de dokter, de helft ligt met gebroken armen en benen in een ziekenhuis, maar Holland heeft gewonnen met 0-1. Nou, toen ik dat hoorde, toen schoten me de tranen in mijn keel.
En ik dacht, Hannes, dat hebben ze aan jou te danken. Jij hebt de eer van het vaderland gered en daar moet je wat voor over hebben, want... Alle is ook Holland nog zo klein, hoezee. Op sportgebied blijkt het groot te zijn, hoezee. Eerst geven we de Belgen klop, of slaan we Engeland voor zijn kop. Klein Holland staat vooraan, op het voetbalveld voortaan.